hebben we hier voor ons staan? Nick van de Voorde van Kaprijke. En waar zijn we en wat doen we hier? We zijn hier in Nieuwvliet op een prachtige locatie om te liervliegen. Dus hier worden wij eigenlijk aan een lier opgetrokken met onze vleugel tegen het in. Daar koppelen we bovenaf om dan heel zalig zacht naar beneden te zweven om hier terug mooi op de grond terecht te komen. Om dan terug later aan te koppelen en opnieuw te vliegen. In de lucht is het heel kalm, heel rustig. Het is boterzacht vliegen. Magnifiek uitzicht. Een en al genieten. Wel, mijn naam is Steven en ik ben lid van de vliegvereniging Jan van Gent. En klopt het dat dat een Belgische vereniging is? Nee, Jan van Gent is een Nederlandse vereniging, maar wij zijn eigenlijk alleen maar Belgen lid van de vereniging. Er is één Nederlander om de eer hoog te houden. En enig idee hoe dat komt dat er eigenlijk bijna geen Nederlandse leden zijn? Misschien omdat er in Zeeland niet zo heel veel lierpiloten zijn of deltavliegers. En de mensen die er zijn zitten aan de andere kant van de Westerschelde en die gaan vaak soren op de duinen. Misschien heeft het daarmee te maken. Nederlandse mensen zijn uiteraard welkom, mits ze een brevet hebben. Kunnen ze lid worden van onze club. Gerrit. Go. Tegen dan is het 6 uur. Ja.